Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. On the wings of a snow white dove, he sends his pure sweet love as fire from above. On the wings of a dove. Dit is Noordewien. Goeie, en welkom bij Noordewien. Joet met mij een bijzondere gast onder de tafel hier in het café. Ze is een echte volkszongeres, had intussen al een hele grote cd's uitgebracht, maar ze speelt het ook wel typicus. Ik mag haar best wel een acteur nemen, maar we kennen haar natuurlijk van ontzettend mooie klassiekers zoals het Fries Ginder en Oren noemen ze. Ik had toen Griet Wiersma. Nog net zo lang geleden kwamen ze mij een hele mooie en ook opmerkelijke cd uit. Oors is oors, omdat ze dat eens even oors oorpakt hier op wat ze wend weer. Ze debuteerde in 2012 met Fries Ginder. En de rest liet hem schreeuwen. Maar we vertellen het je even, want ze zit bij mij aan tafel hier. Griet, mooi dat is de best. Welkom. Ja, dankjewel Willem. Ik vind het beer gezellig weer. Ja. We hadden er een bakje koffie bij. Ja, heerlijk, net. Wel lekker smok. Hoe is het? Best, jong. Ik zou nog straks zeggen van 2012 bracht het Fries Ginder uit. Daar zeg ik dan net wel eens in het publiek. Dan doe je het hek van de dame, van het hinder en van mij. Dan gaan we beide erin. Je wist al langer actief. Ja. Maar wie dat als een soort katapult voor jou? Ja, nou dat wie mij de theatershows, mij mensen diks mij met taken. En wie dat mij Semmer 2000. En dat wie de theaterregelaars zijn, maar die zijn begonnen de theater zien. En die zei van ja, dan maar we eigenlijk eens wat een nieuw veske hebben. Want het is wel al binnen uit dezelfde geëikte oude veskes en... Maar het is een nieuw veske. Nou, ik zei, ik schroef wel veskes, maar ik ben vaak van die Sinterklaasgedichtjes en die komen in de kast. En ik schroef wel veskes, maar ik doe er nooit mee naar boeten te komen. Maar dat meende net goed genoeg, weet je wel. En nou ja, hij zei, beziek je het eens om eens wat nieuws te schroeven. En door snede maandag kwam Leo zijn broer. Mij zijn vrouw bij ons op een koffie. Leo is die man, hè? Ja, Leo is mijn man, ja. Dat is exact. Ja, dat is mijn man en mijn technicus en mijn maatje en hele mikmak. Dus maar zijn broer en een vrouw kwamen op koffie en die vakt Frieske hinders. Die zit helemaal in de Frieske hinders. En dan zei ik van nou, ik zal vestjes schreeuwen voor een nieuwe theatershow. Hele uitdaging. Nou, hij zei, als je dan naar je vestjes schreeuwt, denk dan eens aan het hinder. Er is nooit een mooie ode onder het hinder. Nou jongen, ik zei, ik weet Lense Grut en zwart ben, maar vertel nu me wat ik dan aanhaal. Maar nou, hij zei, ik zit wel een paar punten, dus die niet naam, het vak en model en die dingen. En ik ging dan naar een melodie in de kast. En een krijg in de karaokebaan, maar die vond ik altijd zo mooi. Ik denk, die melodie, en dat wie Patrona Bavaria van het Naptaal duo. En dat wie een karaokebaan. En daar had ik wat tekst op schreeuwen en daar had ik ook wat op een bandje toen, cassettebandjes toen. Mijn naam met de repetities in Visleus nog. Wie er toen nog. In op einde. En daar bij de repetities, daar kwam Volker ook, de platenbaas, zeg maar, de theaterbaas. En ik zei, ik ga een vestje maken. Ik zei, maar even luisteren. Maar ik zei, niks eens, dan gooi je het in de kachel. Meer is het net. Dus ik ben draagbaar. Denk je mij, cassettebandje erin, onderdrukken. En we gaan luisteren, man, een pak lingen. Het zei niks. Nou, ik denk, ik ga wat dingen, kan ik worden. Nou, ik zei, hamer op. Ik had er langs, jongen, lip maar. Hij zei, Mike, het nou wel eens jaren. Nou, ik zei, ja, nou maar weer zo. Hij zei, wat is dit mooi. Ik denk, Hij zei, wie is wat, dit mag maar even proberen met de eerstvolgende in een lawaai. En dan jaren wij hoe de reactie van het publiek is. Nou, dat hebben we die. En in een foyer weet van, waar hebben we dit keepje en wat wie dit mooi en Fries kinderen. En toen ging het toen een rol. Dus we gaan eerst een mini-cd maken. En daar ben ik ook vol van verkocht. Weet het net eens meer. Bij de 2.500 zei iets toen. Nou, dat is weer van zo'n mini-cd'tje. En toen zei er van, toen win ze op. Echt letterlijk. Ik heb nog niet een exemplaar. Dat is, maar toen win ze echt letterlijk op. Dus zei nog even een cd-meid zien. Dus toen moest ik weer in de pennen. En dan had ik meer vestjes kreun. En bij Frans van der Borg in de studio. En toen het hek van de Dame. Ja, prachtig.
Wie is daar klaar voor? Of hier staat op hold? Nou, hoe komt je? Want ik ga nooit dachten van ik wil dit eens, of ik zou dat graag willen. Nee, hoe komt je? Want ik hier dit Fries kinderskreun. Nou ja, en dan moest dan even 12 versjes bieden. In een spiegel, leuk dat erop staat. Ik weet zijn die moeten hollen. Maar dat de eerste cd'tje, mini-cd'tje. Nou ja, en dan ben je eerst wel meer te denken. Ik kon orenversjes. En toen had ik de vrijheid kwam in het keerpjes op die cd toen kwam. CD heet ik vrijheid. Maar ik ga nooit dachten van ik wil versjes krijgen, ik wil cd's meiden, ik wil bekend worden, ik wil... Het hoe komt je gewoon? Dat is gewoon zo. Maar het is wel hartstikke leuk, ik hoor het net om. De oud man, stier er nog op? Ja, de oud man op een jouw Nijstaart. En als laatste het Friese paard, dus dat is de De hang Nederlandse... in het Nederlands, ja. En het Doe dat maar in het Nederlands? Ja, doe ook maar in het Nederlands. En het hak een keer niet voor de Friese krieten. Want die ik geloof dat dat in Hoorn weer of zo. Dat is al jaren. En die zijn toen van, nou ja, die hebben al een introduceer mij. En ik vond het Fries Hinder zo leuk. En had ik het dan ook wel in het Nederlands wou zingen. Komt net hoe, jong. Het is leuk om de vertaling te jaren. Maar het Friese paard zo groot en zwart. Toen op. Ja, nee, dat wil je niet. Nee, het is werk om te denken, maar ja, hij staal helemaal hard. Nou, dan wordt het een poëtisch geheel. Wat weg. Ja, hou op man. Nee, we maken dus echt de Friske. Dus dat vind ik wel een maaier. Maar dat haak op fysiek van de Friese Mutensdien, omdat ze graag dat hij jaren laten willen. En die CD is worden doorbegaan in Canada, Amerika. En die woont net radio uitlezen daar. Dus daar maak ik hem in het Nederlands dien. Maar ik hou hem liever in het Fries. De periode daarvoor was wel heel actief. Hè, Ja, jongen, ik ga van alles bedeen gewoon. Ik ben eerst begonnen in een studiootje in Dokkum. Die wonen vrij achtergrondjongeressen. Dus daar ben ik eerst begonnen. En dan ga ik nog... daar is Arjen, de boer, hier van Jem. Van Jem, zeg ik al, maar u is Arjen, hè? Ja. die ran je toen nog stage. En die had toen een opname maken. Door wie ik met mijn buurvrouw... Die zong letter in Bacon en Bones, Pietje. Toen winnen we in het studiootje en dan maken we een versje voor Radio Noordzee. Nee, net Noordzee. God, wat wil het nou? Nou, in elk geval, Nederlandse zender. En die vregen dan versjes en een wedstrijd. En een simmerhit moest er komen. God, voor hier dan, ik ben het kwijt, jong. Dat versje gaan we maken, Pietje en ik. Where are you? The way that you do. Zoiets hebben we in het Engels. En ik de eerste stem, zie de tweede stem. En toen zijn er nou, hier, dat werd weer wat eerste volksmuziek. Maar dan konden we net komen met Griet en Pietje. Want dat kon net. Dat dan dit jaar net, bij die klanken net. Dus ik was bombarderen tot Margaret McKenzie. Jij moest net Leo Willem. En Pietje was Elaine Grace. Nou, ja, hij is smakelijk lager, maar dan is hij mij slepen. Maar dat is mijn ding net, ja. Dat is helemaal net. En op een gegeven moment dat ze winnen we twadden met het hitje, dus dat was wel leuk. En dan weer Enschede bellen me een man op. En die zei, ja, u spreekt met die van Radio Noord, of hoe heet het daar? En uit Enschede. Wij zijn op zoek naar Margaret McKenzie. Ach, ik zei, ik zal even voor u kijken. Stap. Ja, maar Margaret. Dat werkt net. Ja, maar Griet gewoon. En dat, nou ja, toen ben ik dan met en mensen op een paard en fris kinder. Ja, dan ben je gewoon Griet. En ik ben overal gewoon Griet. Maar dat was een leuke voorgeschiedenis. Nou, en die bands natuurlijk. Ik ben begonnen met de Happy Tuners, met Herman en Nico. Wat voor band wie dat? Alles. Ach, jongen, dat weet ik gek. Maar we hadden geen 12 uur, ik heb wel trollen. Er komt nog eens een deel 2 en een deel 3. Doordat ze zeggen, dan mag ik mijn pensioen en dan mijn oren dwaan. Dan mijn oren dwaan. Nee, maar dat wie mijn zus, die zei toen, Marta, mijn zusje, die zei toen, doe ik station Griet en Mast wat mee doen. Nee, ik zei, in de doorwasje en onder de douche en hang maar op. Wie het echt letterlijk tussen de schoot warm tussen? Ja, gewoon. En gezellig thuis bij de doorwasje, zei en ik de stem. En toen zei ik, het volle watersjongen, zei ik, nee. Maar toen zei ze later, dat gaat het tijd verder, toen zei ze, waarom doet er niks mee? Ik zei, maar dan denk ik van publiek te stelen, dat weet hem net. En achterna die Scott. Waarom net eigenlijk? Ja, weet ik net. Omdat ik, ja, zo ben ik net. Ik woon net op een vraaggroen en ik woon net. Dat ben ik net. En ik vind het heerlijk om te doen, maar mooi dat zij later de code waren. En toen op een gegeven moment kreeg ik een telefoontje dat ik was verwachten voor auditie in
toen nog van woorden Popma. Ik denk, hè? Auditie? Ja, ik hier reageren op een advertentie van Allround Band vraagt zangeres. Ik denk, doe kring, uw matten. Ik denk, dat haast toe die. Geen haast net missen. En ik ga bellen. Ja, nou, ze zeiden, master ze wat wij hier. Want dat wordt het hem net met die. Dan mag een trouw in de rij gaan. Ik denk, ik me niet kennen. Heen, hè, want dan... Maar dit is een beetje de spreekwoordelijke skop onder de kont. De skop onder de kont, nou precies. En dan kwam daar wel, en was net weten, en daar staan nou de meest uitdaagste schilderijkers. Hele mooie schilderijen, dat ze laken en krijgen, dat roepen me strekken. En van die lange heerbeltjes en panterbroekjes en hege hakjes. En nou, daar kwam ik gewoon in een spikkerbroekje. Ik denk, dat weet ik niet. En er waren 4 vrouwen met mij mee, 6 vrouwen. En ik ga daar, kwam daar binnen in de zaal. Voorstellen. Nou, wat kun je zoal? Nou, ik zei, wat hij hem, zeg maar. Nou ja, dan ga ik, hoe heet het, George Baker, want daar ben ik altijd een fan van. Ga ik later naar mijn song met Friske Music Night. Met George, dat vond ik geweldig, met Hans. Dus daar ga ik een versje van die en van Boney M een versje. En nou, dan wie klaar moet volgende kandidaat. Ik denk zo, dan ga ik met de mensen inletten. En dan kun je me net zeggen van de dwars net, of de dokst het net. En dat wordt wel een wiekersfjouwer. En ik denk, nou, daar heb ik niks meer van, dus dat is gebeurd. Maar toen belde Herman me op of ik wel wou komen voor een gesprek. Oh, ik zei, nou ja, ze hebben me toch uitzacht uit die size vooral. Oh, ik zei, maar ik weet hoe zij, want er waren gewoon die nog van alles dienen en waarom ik. Nou, en dat snap ik wel een beetje. Ik zei, toen was het sasje in. Als een jonge man of een jonge vrouw in een auto stapt om het ribbewies te halen en die gaat al van alles rijden. Die gaat haarzelf wel zoveel omwoon. Die moet ze bij van alles al leren. Maar hij zei, hoe komt zaterdag onreod bij? Puur natuur. En hij zei, we kennen die nog kneden, zei hij toen. Nou, ik zou maar net zeggen door, dan valt het wat daar. Dus dan ben ik met die man 2 maanden repertoire in studeren. En, het wordt wel een kring, net jong. Want toen ben we naar de eerste keer naar Vreewijk in Drachten. Daar weer een feest doen en daar stond 6 spelen en dan moest ik dan maar even proberen. Even een stuk of jouw vestjes zijn, dan kan je er even in komen en dan kon ik weer voortgaan. Dus ik kwam ik op mijn koffertje en de hele zaal zit vol Vreewijk. Dat is nog een appartementencomplex Vreewijk. En ik stap die zaal binnen, Willem nog de broekskorde meer mijn kont. Ik denk, maar ik je vast, jongen. Net best. En ik doe een koffertje. Doe. O ja, mensen wisten net wat ik dan moest wel. En ik zet mijn koffertje daar. Daar was je al, Herman, ja. Oh, Alien weer de gitarist. Ik achter die microfoon en veske. En hij zei naar voren, je bent het boegbeeld van de band. Ik denk, donder, doe op met die boegbeeld van de band. Hij zei, dat best een kleer, jongen. Dan ben ik wat naar voren. Dan veske inzetten. Houd er niet in op. Get er staan. Dames en heren, onze zangeres doet vanavond haar debuut. Ik denk, dat zei je toch net? Dat is helemaal maar zo'n boei. Er sticht de trein al achter om het zo Verschrikkelijk. te drukken. Verschrikkelijk. Nou, zo ben ik dus begonnen. En dan die microfoon zei in de hand. En dan koest er niks aan doen. Maar die knibbels die scoren. Die pure zenuwen. Die loeien die door de hoed heen. En dan stap ik erin en het interesseert me net niks meer. Maar ja. Nooit meer de kriebels? Nee, eigenlijk net. Maar nou, het is oors. Zoals we haar verleden week dus de opname maken van Vlaams theatershow. En dat vind ik prachtig, omdat dat het nog verslijn is. Maar dan doet hij een ding, want ik vind het heerlijk om te doen, dus ik zit er ook heerlijk in. Maar dan had hij niet een wild idee van, er zien die 4 camera's op een hoed. Hè? Het is toch oors. En net als die oors haast of draagst, maar dan meer in best doen, maar dat hoeft niet. Maar het is gewoon diezelfde blijven. Maar toen, met die knikken en knibbeltjes en die microfoons daar, dat kan ik me nog niet meer begrijpen. Nee. Maar toen heb je tunes houden op, die man waren zeker al hoe slim. En toen weer Hans, dat weer Duo Challenge. En die jaren dat ik mij Happy Tunes ophouden weer. En die zeiden van, ja, wo is mijn huis? Want een vrouwenstem erbij is dat wel leuk. Ik bruiloftband, alles. Fries, Nederlands, country, alles wat maar gezellig weer. En toen ik met hun kwam, ik repertoire instudeerde en toen had ik jaren met hun. En toen kwam dat verhaal mij, dat weer tekenen kwam met een bruiloft en die daar een stukje. En toen zei hij later van, doe kerst het wel doen? Ja, ik zei, jongen, ik vind het heerlijk om te doen. Ik sta het publiek in en mensen mij nemen en dat vind ik heerlijk. Hij zei, was maar huis op een paard, want ze hingen al verschillende dingen aan en die woonden daar worden. Nou, ik zei, ik mij tegen van de meer en mensen die ik maar op een paard. Nou, klaar. Dus toen ben ik begonnen die Frieske Festen zeggen en zijn we 2000 de wereld in. Nou, en toen had ik dat Fries kinderen maken. Nou ja, toen had ik bij een hand zei, jongens, ik kan net meer met hem. Want ik ken, toen werd zat er ook op die kant, toen kan je net beide.
Dus toen ben die jongens aan Oris jongeres zacht. En toen ben ik op het solopaard gaan. Geef aan zijn verder op praten. We gaan even muziek draaien. Eerst even over de plaat. We hebben dit programma met Ieperen. Ja. Wings of a Dove. Ja. Het staat op die bijzondere cd, neem ik het Ja. even. Oors is oors. Ja. Die had net van niks oors is oors ik niet. Nee. Die we straks nog wel even over verder op praten. Eerst even over dit nummer. Nou, ik doe haast mee een geweldig podium, jongen, om steeds maar een verlaten cd-presentatie. Die Ja, hij rammelt achterop de planning. Ja, maar dat kwam toch aan de corona. Hè? Ja, Dat tante corona, het wie schuld net. Maar toen kwam alsnog, zei ik toen van, nou, we zetten daar nog een keer een presentatie af. En dan mag je toch wat brengen, want dan is de tijd beperkt. Terwijl het wel hartstikke mooi is, maar ik met dan een paar solo dingen doen. En ik met mensen werd ik mijn duetten mee maken, mijn vrienden. En met Pieter en met Anneke en met Jaap hebben we toen die in. En prachtig. En dan is de tijd een keer op. Maar ik wil heel graag mijn aandacht nog op deze lezen. Omdat ik een prutter met Hendrik Waringa, alias Early Bird. En zijn vrouw Roelie hebben country on die in. En de Pijendij elke jaar. En geweldige samenwerking. En toen maak ik deze cd. En de stem is echt prachtig. Want natuurlijk de Jim Reeves van Friesland. Misschien diepe stem is prachtig mooi. En ik ga Hendrik dus, ik vraag hem van was een vestje mij mee. Want die dan met de paai ik altijd een aannoming van Snow White Dove. Nou jongen, dat was prachtig. En dan kreeg ik zelfs Piekenveld. Geweldig. Van die man die had zo'n prachtig lood. En dan is juist de Roelie, zijn vrouw, die doet zijn lood. En mijn Leo doet mijn lood. Dus eigenlijk is beide partners. En die had ik Gerrit aan willen daarachter. Dus het is gewoon een prachtig verhaal. En de laatste jaren door hun Pakencezer dus allemaal. Dat vond ik Piekenveld. Dat hun Pakencezer Maurits, ik mij dood. En er zit een Lietse Hendrik. Of Lietse Hendrik, ja, die jongen is ook aardig wat grutter. Maar die zit er dan met zijn gitaar naast Paken. En die zongt en docht precies hetzelfde wat Paken doet. Dan denk ik, wat is dat machtig. Het wordt weer oppakt, het gaat terug. En dat vond ik schande, dat wil ik net voorbij gaan laten. En meer duetten hakken op die en mij Arnold, de pastorale, mij Rintje Kaas, de Woordpieken en de Bilkers. En mij Harm van der Meer, ik zei de André Rieu van Friesland, hè? Van het Lijmstermaliëskoor. Daar hakte mij het Westerlauwers mannenkoor. Daar had toen mij een nummer op, had Harm zelfs kreun, voor de Westerlauwers en het hoe heet het zangje nou? Nou, je hebt door een zangje. Hak ik zong met hun en dat zit ik op deze cd. En dan ben ik grutskop, maar ik alles ken net in een programma. Dus, hè? Doe best ik een spraakwaterval, maar ik had die stijl. Ja. Nee, want dit programma wil graag het verhaal van mijn gast hier. Dus ik liet die mooi in, maar ik onderbreek die al even. Ja. Voordat we naar de volgende plaat gaan. Beste, hier is een televisieopname, even seks zijn. Van nou, dat gaat om een paar nummers en een paar gasten. Ja. Maar dan komt blijkbaar tussen mij het idee van, ik ga die net benemen, Nee, die net juist, benemen, juist. die ben ik nog vergeten, is het woord, maar dat ben ik Wil net ze op lekker tak. belangrijk voor mij binnen? Weekend later, is het toch belangrijk om dat te nemen? Ja. Is dat Griet Weers met ten voeten uit? Ja, ik wil naar die in. Wat is dat? Een soort sociaal... Ja, ik weet het net. Dat stukje. Is hij dan schuldig? Nee, net schuldig. Maar ik ben gewoon zo dankbaar en zo blij dat die mensen mij werken doen. Dat ik die net. Oh, nou, dan staan die direct maar leuk op. Nee, bliksem, want ze zijn me zo dierbaar. Dat die in verhaal jaren. Maar om die te kwad. Ken net alles in een programma. Dat Nee, ik maar het denk, gaat mij om, en dat vind ik mooi. Ik bedoel, Ja. zie je het hier, hè? Ja. En dan was toch die mensen nog even... Ja, oh, zeker. Ja. Ja, en wat dat griet is, ja, het zal griet wezen. Want ik wil naar die verjeet en ik wil naar die in Oerslaan. Omdat het thuis zo leuk is. Want heel eerlijk als het heel lang in het vak zit, Ja. het artiestenvak, dan protte mensen verliezen dat op een gegeven moment. Hè? Ja, Van dat je nog wel weet waar wij komen precies. en van waar je het hamaten. Hè? Ja, en dat kom ik echt zo vaak zien wel. Omdat mensen zeggen, je bent maar zo gewoon. Ja, hoe maak ik alles dan? Maar ik zeg wel eens, en dat is echt zo. Ik kan net op hege hakken rennen, maar ik doe er de toch al. Het wordt hem net. Kijk, er wel mijn grote sierlijke hakken en grote glitterdingen aankomen, maar dat is net. Wat had wel het idee dat het hele artiestenschap, dat is een prachtig leven. Optredens, Ja. mooie projecten, dan weer Ja. televisie, dan steeds in een bejaardenhoed. Ja. Ik zei het de laatste Maneke Douwma hier. Ach, prachtig. Fantastisch. Ja, man. Voor mij had het wel meer van dat soort mooie vriendskippen met mensen. Absoluut. Had het die verhoren? Best oppervlakkiger geworden omdat het altijd hapsnap wie of juist niet? Nee, ik ben helemaal net verhoord. Ik ben altijd mezelf bleun. En dat, Had hij dat pro de moeite kost? Nee.
Nee, ik ken het oors wel, maar dat zat het meest. Ik zei. Dat maak ik net van Leo. Nee, maar het mij ik het van Leo. Nee, maar Leo en ik ben allebei. En in het begin wie dat zei. Oh, daar had ik wel om lager. Dat zei iedereen. Mij helpen de meesten weet nou ik. Had Leo in de zaal om te werken om de boel op te bouwen en kleren te zetten. Dan denk ik, oh, Griet komt hier aan de show. Want dat jij het bij elkaar. Maar in het begin. Dan ja, Leo is mijn maatje, mijn loodsman. We bedenken de dingen. Ik wil helpen de dingen hebben te gaan. Komen nooit weer in de kooi, omdat we het zo leuk vinden. Maar zij is het hartstikke mooi. Maar we hadden toen een keer gewoon in Jessem in de bovenzaal, weet ik wel. Dan weer een verrassing van een man, een vrouw. Ik weet het net eens, maar ik meen van een vrouw. Maar Leo die komt daarboven en die zet de boel kleer. En dan komt die man, de man van die vrouw, zo weet, die kwam er en die kwam leuk op Leo op. Maar doe je? Ik had het zaaltje hier al hier. En wat doe je? Ja, ik mag hier in wat kleer zetten, zit Leo, want dat is van morgen. Ik moest er want ik wie een verrassing. Dus ik moest er een kont om lullen. Hè? Dat hij zei, van morgen is je rek wat, ga ik niks met de meisjes in die man, joh, met je wijk in, want ik ga helemaal niks met dat hele spul nodig. Toen moest ik te plaatsen. Ik denk, nou maak ik maar naar boven, want ik jerde dat wel. Dus ik deed naar boven. Nou, ik zei goedenavond. En dacht, nou, Griet, ja. Nou, ik zei, dat is even die man, jij bij mij. Dus je moet even wat kleer zetten, want ik ben een verrassing van jouw vrouw. Oh, dat wist ik net. Nou ja, als jij nooit het zaad Leo bent, dan komt Griet rijk. Dat weten ze nou, ja. Mooi, hè? We gaan muziek draaien. Bruce Springsteen, net samen maar een opname van... Deze enorme grote wereldster. Hij staat op het podium met een live-opname in dit geval. Met zijn vrouw. Live in Dublin. Met het nummer If I Should Fall Behind. We said we'd walk together. Darling, come what may. And then come the twilight. Ja, Piekenveld. Bruce Springsteen. With the Sessions Band. Mag ik er even bij zitten. If I Should Fall Behind. Het is een live-opname in Dublin. Werd de vrouw van Bruce op een gegeven moment ook nog even opdoekt. En ja, Piekenveld. Zo mooi, hè? Ja. Ja, en dan had ze... En had ze... Dan vreeg ze mijn noemers uit de ziekje. En ik denk, nou, de mat die tussen. Want die is zo mooi. Ik denk, en Pieter en ik doen helpen het ding nog te jaren. Pieter W. En ik denk, van dat zou ook leuk wezen, eens een keer. Wist wel? Maar dat zijn zoveel dingen die je dan wel doen kennen. Ja. Maar je wil van alles wel, maar alles kan net tegelijk. Wat stier er vroeger op dus? Stier de radio, waren de plaatsjes eruit? Bij mij dus. Ja? Ja, en we zongen bij het afwasje. Want toen winnen er nog geen afwasmachine. Dan ga ik nou net trouwens. Dan zei dan ga je ook een afwasmachine. Dan zeg ik, ik praat radio mee. Maar dan liet mijn zusje en ik bij de onriocht. En dan kwamen van alles. Godskes, wat heen ik naar... Maar hij mem, wat voor muziek houden die? Nou, uw mem, wie van de christelijke festjes. Die vond de christelijke festjes mooi. Uw heid, wie al de door uit, die wint binnen wij. Dus maar uw heid weet ik niet eens wat voor muziek die houden. Giet gewoon net op. Maar hij wie wel muzikaal, dus hij kon ik wel jongen. En, maar dan later voor jezelf, hier ik dan George Baker weer min. En toen ik verkeering kreeg met Leo, nou, George Baker. Ik zou George Baker vind ik mooi. En dan kwam helemaal met Led Zeppelin en die erom. Gadver, ik zou door die zeer oneren, man. Ik zou door die in eigen tijd, net bij mij. En ik George Baker en Boney M dingen. En nou later, toen bij het Friese Music Night, door wie Hans Bouwers daar. En dan had Siep en George Baker, zeg maar, en ik met u tweeën festkesong van Ona Paloma Blanca en een stukje Fries erin. En dan die ik een stukje in. En dan zei ik zien Leo later, maar zo volle jaren later, steen je met die man op het podium. Dat is toch heel grappig. Hè? Dat wat je nooit verwachten in. Griet van Witsane, die test dat stil. Hier, de christelijke festjes op, draaiden ze dat? Of? Nee, die koer het heel goed jongen. Waren er een psalmboek op tafel of niet? Nee, dus men weer net de saaf van een psalmboek op tafel, maar die mocht wel graag die festjes en muis jongen en soms tweeënstemmig en alles genoot gezeten en dat soort dingen. En mijn zusje en ik gingen dan ook ja, maar maak nog niet een Sarina, een kind uit de Dessa. Die spande haar pari tot bras. En dan gingen we tweestemmig Sarina, Sarina. Dat is ook zo'n dingen. En ik weet je, vroeger tijd. Prachtig. En mem die kwam die verhalen wel dat ze dan vroeger spelen. Mem kon spelen op het orgel. Maar dan wie vroeger geen radio en geen televisie en geen YouTube en weet ik het wat. Dus die zien het orgel. En ze heeft 4 broers. Ze winnen met haar 6. En dan spelen men warrel en de rest zit er omheen als jongen. Dat kun je nog niet meer begrijpen. Maar dan weet je dat ik al tweestemmig jongen. En Paak en Beppe, dat is ook Beppe met breiwerkje. En Paak die vond het prachtig dat zien bands die in de jongen. En dat wie toen hun radio. Ja, en dat vond men mooi, dat wie die 5 vestjes. Ik werd mij haar zong, weet je wel. En wie maakt nu zijn eigen Sarina vestjes en al die dingen. Dus dat was wel zong. Wanneer ging de wereld voor je? Want je bent opgegroeid in Driessen. Ja.
Wie de radio, televisie of wie het squallen werd troost toch... Ja, ik net eerst zo doelbewust met muziek toen bezig geweest. Net. Die tropbraak is kwam door de maat mijn zusje mee op joh van die band. Maar om nog specifiek zelf te zeggen van ik mocht graag muziek jaren. In de nieuwe kamer gingen we dan een platenspeler. Zo'n Snijse kamer. Ja, Snijse kamer, de pronkkamer. Hè? Nou, daar mochten ze al in, maar Snij zitten. Maar daar is die een platenspeler? Dat is die een platenspeler en daar kost dan in plaatsjes afspelen. En wat die eigen platen? Ja, dat mocht de sparres dan voor. We kregen een boesgeld en dan halen we singles. Die gingen we naar Sjoerdstra in Dokkum. En dan kost nog luisteren, hè? Die kost bij de bar zitten en dan kost luisteren. Oh, leuk, ja, die vind ik leuk. Nou, en nooit streamen we, hè? Maar ja, wie het nog... ja, is het echt... En dan weet ik nog dat ik vond een plaatje zo mooi. En dan zei ik, man, maak dat plaatje kip. Ja, maar is maar sparrie. Hier is ik liggen gewoon. Ken je dat samen? Dat is maar sparrie van in boesgeld. Shit. Ja, moet dit plaatje even nog net. Dan weet je 4 goen of zo. Wat weet dat nou? Nee, dat is maar sparrie. Doe, zei ik het, 8 uur maat weer je. Ze zei, Chris, jongens, met 5 goen. Toen zei ze, maar even een cadeautje van Marta halen. Ik denk, ha. Ik naar Sjoerdstra. Hoe heet ze? De poppies. No, Rihanna, zoals jij. Ja, wel een happy nummer. Ja, ik heb wel een nummer. No, ja. Ik hoor het tussenstukje ook precies. C'est l'histoire d'une trêve, que j'avais demandé, c'est l'histoire d'un soleil, que j'avais espéré, c'est l'histoire d'un amour. Nou, wat het betekent, wist ik niet, dat weer Russisch, hè? Maar dat vond ik zo mooi. Ik denk, dit is mijn kans. Dus ik had dat singeltje gekocht. Mooi inpakken, let een beetje Sjoerdstra. En die maakte weer je cadeautje. Ze zei, wat is dit voor muziek? Ik zei, maar Steven, ja. Ik zei, vind je het net mooi? In een nieuwe kamer. Ja, dat is wel leuk, maar nou, ik zou net hebben, nog wel een boha. Zo heb ik dan ook weer, hè? Maar dat weer een beetje die soundtrack van die jeugd, hè? Ja. Wat voor squallen had je toen zitten? Op de Nederlandse hervormde school. De Nederlandse hervormde school? Ja, we gingen de Nederlandse hervormde school. En die is er nog. Is dat MAVO, Huset squallen? Nee, dat is de legere squallen. De legere squallen in Watterswoord. Hier is de eerste gereformeerde squallen en dan de hervormde squallen. Ja, en de gereformeerde squallen, daar gaan mijn bijbeziters nog heen. U spaken bijbeziters, maar ik zei het. En de andere squallen is nog de reformatorische squallen. En daarna ben ik naar huishoudsquallen gegaan. Inas. In Dokkum? In Dokkum. Inas. En toen gingen we op stage en naar de vormingsklas in Paterswolde. En dan mocht ik eigenlijk net mee heen. Nee, omdat ik een raddraaier ben. Ik kan geen verantwoordelijkheid aan zijn die ik crisis in ben. Een beetje een boefke? Ik ben een radzak. Ja? Nou, een radzak. Kattenkwaal. Kattenkweer. Ja, van alles uithalen. En ja, schande voor die leraren achterna. Want men haalt gewoon van alles uit. Om die man van gek te zetten. Dat is bij pubers. En nu denk ik van, die stumpers wat hoor, joh. Maar wist moeilijke puber? Dat weet ik net. Ja, nee, denk ik net. Maar ik mag wel graag gek jij en nou horen. En jongen, en Broekema, de leraar, wat joh, weet ik niet, maar vallen in Nederlands. En dan ben een zenuwachtig mansje en hij was samen overal. En dan ran ik voor hem op. En ik wist flink hè, voor de rest van de klas. Dan dwarde dat al, ja. En het laatste eentje van de trap leerde ik me vallen. En dan donder ik bij de trapdel. En ik ging naar de directeur. Ik zei, Broekema had me bij de trapdel smitten. Een rotzak, ja, werkelijk. Oeh, dat is wel heel gemeen. Ja, gemeen. En neem mevrouw ten Kater, zei Broekema, die daarachter. Dus ik kan het samen zien. Nee, mevrouw ten Kater, dat is niet waar, hoor. Nee, Beringa heet ik, hè, van mezelf. Beringa, zei hij. Beringa, die verzint dit allemaal, hoor. Dit is een grapje van Beringa, denk ik, zei hij dan. Nou, ik zei, ik dacht het niet, want alles dat misseer. Nou, zo'n grap. Ja, vreemde flinken. Letter worden die excuses om. En dan weet ik het niet eens meer, maar dat dan best al van die squaal aan. Denk van, en dan komt het verstaan erin. En denk ik, wat hij die mensen kan oordelen, want ik ben echt een bengel. En jij kent mijn vriend, de squallenvriendin toen. En die ging naar mij in het hele verhaal. En bij van die rites, dan draaiden we alles om. En dan wisten de leraar net waar we toe heen. Dan draaiden we gewoon, ik kan je aanschrijven, zeg hier Jekke Wiersma. Ik weet het nog. En dan zei ik van, en met wie ga je nou vanmiddag naar huis? Nou, ik zei, ik kan je aanschrijven. Nou, doe even normaal. Ik zei, dat is mijn vriendin. Nee, die heet Jekke Wiersma, wel. En die jus zei dan Tijger Hams niet rijp. Tijger 8 niet rijp. Dat is die Griet Bieringa. Oh, wat erg. Tijger 8 niet rijp. En dan moesten we normaal. Want nou zei het meisje, zei Jekke. Nee, want dan draaide ik gewoon in naam, man. Hoe dom. Maar ja, Tijger 8 niet rijp. Ja. Nee, joh. Ja. En stadion komt het verstaan erin. Dat ik weet dat het er al lang is. Hè. Maar ik net, je. Maar leuk, we maar onbevangen bleven, toch? Ja, dat is in de klauwen nog niet vol, dus. Ja, toen al. Ja.
Maar ik kan ook wel van mijn klasgenoten op. Want er zit een famkebuis in een klas. En die weer heel verlegen en gauw onstuur. En er weer toen een leraar, ik neem je naam, want dat vind ik net goed. Maar dat weer toen een leraar die weer heel streng. En die vond het ook heel mooi dat er bij respect voor hem hing. En daarin zei ik, net een hele korte weer uit bij hem. Want het wist dan kiest voor de bijl. En toen winnen we ontwerk en toen zei er op een gegeven moment dat Vam kwam mij heen en zei, ik zo haast een naam nemen. Vam kwam mij heen en zei, en toen zei het, want zij wie ik wat, het zei er net heel mooi uit en goed bij neer aan. En de keer de kamer bij haar en zei, als de hazen aan je werk, ook al heb je een konijnenkapje, vier ik nooit weg. En toen ben ik allebei de steen gegaan en ben weer eruit gegaan. Nou, toen zei je van, zitten? Nee, zijn die met samen willen we net, wil we je lijst van, nou, kun je ook met je excuus nog aanbieden over haar? Want dit ken het. Je kent meer en je helpt te kennen, maar dit ken het. Ja, maar zo bedoel ik het niet. Dan zeg ik, zo is het wel. En het ken het. Dit ken gewoon net. Nou, dan zei ze in haar van, nou, dat bedoel ik zo niet. De beren gaan weer eens maar zitten. Nou, we zetten hier. Dat komt niet uit stingen. Dat is gemeen. Nee. Maar Famke hiet al net makkelijk. En dan zijn trouw van zijn man niet meer dat er... Dat had niks geen zin. Dus ja, dat soort dingen wel weer. Korte weer. Nou, Ja. dan snap ik die kaart voor de hoenekop. Ik wel. Ach, ik vind die jongens zo leuk. En dan denken mensen van... Nou ja, ik zal dan de muziek die ik mooi vind. En ik ben een hele brede smaak. Maar ik vind die jongens zo geweldig. We hadden toen ook met die film hun werken. Stier, dat Anneke en ik ontploften in die auto. Nou, dat was echt hartstikke mooi. En dat ze net nou dit door of Friesland. En dat versje van Jilt. En het zijn hartstikke mooie versjes. En het zijn geweldige leuke jongens. Want je denkt dan wel van, nou, het ben lostlijn. Nee, absoluut niet. Het zijn serieuze, leuke jongens. En die meid ze dit... Dan komt het erom op dat Frieske heen. Dat ik denk, oh jongen, wat gaan we dit mooi doen. En dat komt echt dichtbij wat ik mooi vind. Dus vandaar heb ik dit ook uitgezocht. This is a song for all the peoples around the world. To tell you where we come from. It's a place you maybe never heard of. This is the Hoenekop. Featuring Ole Blab. And we are going to tell you all about it. Between Denmark and the Netherlands is a country so magnificent. Mijn beppe zei dat die had een interview die in mij, Emiel. En we hebben in zijn gebouwtje wat er daar had in Famke weer zo zenuwachtig. We hebben een leren schot. Ik zei, man, gewoon een jongen. Daar ben je bij de tafel. Hier is een hele vragenlijst. Goh, dat is misschien oor hem zeer. Geweldig. Hoe ben je jou begangen? Ik zei, even scoren, maar hij ontspannen. Toen zei Emiel, ik ken van je meters jongen en ik kan amper gitaar spelen. Maar ja, ik ben er zijn rol. Hij is zo eerlijk, hè? Hij is zo eerlijk. Maar prachtig. Famke heeft echt een crisis en nog een pet mee en een t-shirt en weet ik het wat. Nou, dat had ze altijd gewoon geweldig, hè? En dat heeft Beppeke bewerkstelligen. Net één van haar in de klas die zo'n interview hier, want ze moest dan een interview met een bekende Fries. Nou, dat is altijd Beppe wel. En hij went op een legere squallen en op dit, op die en daar. Nou, Beppe, ja, want het is haar Beppe, dat is een bekende Fries. Ze zei, maar wie Beppe nou eigenlijk eens een oren in? Ik zei, ja, weet je wel. Ik zei, Pieter, ja, maar ja, dat is echt weer linkt, ik weer te volgen mee, weet je wel. Ik zei, wat vind je zelf leuk? Hoenekop. Nou, ik zal even naar Belly weer meeleven. En ik zei, was er wel een interview? Wees. Nou, dat weer kleer, jongen, nou, dat Famke, dat glom, hè? Maar fan van het leven dus. Ja, prachtig, ja, zo mooi is wat, ja. Wat spreekt die jongen? De wat rauwe kan, maar dat leidt hij wel dus. Ja, maar ik dat rauwe. De Maar rauwe humor. er komen ze binnen. Ja. Geen orenkant of zo. Dit is net van op die hege hakken rennen en het net kennen. Weet je wel? Dat is, komt zoals best. En net oors voordoen als Noord. Dat hoeft net. Dat het wiefke toen een keertje mee zei... Dat, ja, weet ik niet hoe ik er dan bij kom, ja. Maar die stiet bij me en tussen in de pauze of weet ik het wat. Nou, stank samen bij jou en stank samen naast je. Wat kennen jouw jongen, net? Ja, ik zei dat, ja. Nou, dat vond ik helemaal geweldig. Toen zei ik op een gegeven moment, we hier een fest aan, dat er zijn rits erin. Ik zei, nou, maar van die kabels en ik hield wel in de gaten. Ik kon te zien wie dat zelf maken ding. Ik zei, maar eens luisteren, wat had je een mooi trui, jongen? Waar had hij breiden? Ik zei ze, nou, dat ken ik net. Ze hebben al je dingen waar we goed in binnen. En ik zei, ik timmer u te vallen dik, omdat ik er tussenrogelen ben. Maar dan ben ik gewoon niet volle maaiers jongen kennen of acteren kennen. En die komen net aan de bak. Dus ik zei, dat is heel
heel toevallig dat ik hierin roegelen ben. En ik zei, ik vind het hartstikke leuk om te doen. En ik zei, jongen, heel graag bereid je. En ik zei, ze had elk zijn ding. Ja, zei ik het dan net bijzonder. Ik zei het wel. Hoe weer dan met Lietse Tijger te werken? Ik bedoel, een man is een begrip. West, helaas leeft hij net meer. Nee. Ja, fantastisch. Daar hebben we een mooie tijd mee gehad. Vakman. Ja, zeker. Die had altijd had zijn sporen wel verzinnen. Dat was een vakman. Hoe weer dat om in dat zeilskip de professie terug te gaan? Fantastisch. Mijn mensen. Ja, mijn mensen. En mensen een geweldige vrienden. Een geweldige goochelder. En helpen altijd. Ze de laatste jaren begrijpelijk. Goed kijken en het ding meer bedenken. En dan wie het haast onder de datum staat dat er premières winnen. En dan hiet het nog net van elkaar. En het is begrijpelijk, want man weer 80 geweest en dan is het een keer dien. Dan wil dat net meer zo goed bedenken. Dus ik ging mensen en ik win dan ontbedenken en dan pakt de teken dat mij op en dan hebben we misschien al weer een mooi geheel. Dus dat is prachtig om zo misschien al wat moois te maken. Ja. Wat bijzonder, met zo'n man. Absoluut. En nu hebben we weer een bijzonder zelfschap, want door teken er net meer weer. Dan denk ik van ja, nou is het net gebeurd. Want ik die de typjes wel en dus het maakt wel terug in. En ja, together kunnen mensen ik wel, maar er moet iets bij wat oors is. Nou, en Pieter doet hele oren muziek als het ik doe. En de troubadour en de volksjongeres. En het klikt en het is prachtig together. En hij speelt eigenlijk als typje mee. Dat er met die show, die komt nog op het eind van de televisie. Maar dat er daar ook al op komt als een politie. Dus dat is prachtig mooi. Ja, we hadden een goede keuze mee maken. Nou ja, met Lietse Tijger en ik mensen, maar ik denk met Pieter Wilkes als ik voor de absolute top hier. Ja. Ja. En ik een gewone jongen en ik een man uit het volk. Maar wel, ik weer een enorme vakman. Absoluut. Ik had toevallig, we gaan juist ervan hebben voor het West. Ik ben het daar een keer. Tiesdje hebben we de hele middag in een lawaai optreden. Pieter, mensen en ik, met Flimsk. Voor een bedrijf moesten we daar optreden. En dan had het in een klaarke in bedrijf nodig. Leo en ik komen dan thuis, jongens, en dan, dat is fout, ja. Net dat we net thuis komen, maar dan komen we thuis en dan is het nog een slokje. En dan gaan we een lekker hapje bij en dan doen we YouTube aan. En dan ben we aan het verzoekplaten. We gaan het presteren om aan een snijden. Om 4 uur te beginnen met YouTube en 1 uur een nacht zitten we nou. Gaan we om de beurt verzoeknummers. En dan hebben we zijn nieuwe soundbalken. Nou jongen, dat blaast eruit. Geweldig. En dan kwam Pieter zijn vestjes ook altijd verder ontlucht. Nou, dat is, en we doen het jaren, die vestjes. Vrienden van Pieter vind ik wel. En dan had er nog het van de Christ komt het helemaal te pas. Maar dat vestje Jezus van hem. Nou jongen, dat is fantastisch. Geweldig. Ik zei dan altijd wel van... Dat is Leo is mijn grote kameraad, maar Jezus is mijn tweede grote kameraad. Maar het komt helemaal in het vestje, dat zei het alles. Het speelt het geloof nog een hele grote rol in je dagelijkse leven? Of net? Nou ja, dat is wel mijn maat. Ja. Dat is wel mijn, ja. En dat, ja. Maar had het bij die en was het koesterst of best ook echt praktiserend in dat opzicht? Nou, ik ben net een kerkenganger. Nee. Maar ik bid alle dagen en ik ga de hand geven voor het eten. En jongens van wie sliepen gaan over de hand even keer. En ik ga van uw memdag zo'n kalender van alle dagen. En daar staat dan een spreuk op en daar zit dan een stukje tekst onder. Daar staat zieke kerst in de Bijbel. En dan had ik alle. Maar kijk wanneer het me uitkomt door de dag, pak ik dat er even bij en dan denk ik, oh ja. Maar ik ben wel verkeerd, want je kent dat je leeuwen, dan moet je echt naar die kerken gaan. Maar dan moet ik dus echt snijden man, eigenlijk, want snijden met die zijn weer van alle lood, denk ik. Net dat ik druk ben of zo. Het automatisme is wel wat voort, denk ik. Hè? Daarin. Ja, maar je moest naar de kerk, maar precies, dat hele gematten is er wat ongelukkig, toch? Ja, want dan is het echt geen leeuwen meer. Dan mag je zitten. En dan best, wie ging vroeger wel, omdat we naar de kerken moesten, wien we op een kraak, neemst, ziet me dan foto's te bezien. Hey, en dan is een vriendje. Maar zie, daar ga ik van een week mee van. Christ voor een pasfoto. Hoe Christ vroeger? Is een bakje vol pasfoto's. Maar dan die oren dingen, wil net naar die dominee luisteren. Omdat ze daar zitten moest. Maar en dan nou heen goost. Ik ga zo nou en dan een schotje net west, maar ik moet elkaar snel wel even zeggen dat ik er even werk van mij. Maar dan goes er heen en dan luistert het wel wat er te zijn wordt. En dan jongs met de vestjes mee. En dan zit er net omdat ze zitten, maar omdat de heen treuen wist. Goes u de eigen wil heen. En dat is het verschil met matten van vroeger.
Is het beleven van het geloof oors wordt naast wat ouder wist dus? Ik denk het wel. Puberteit is natuurlijk sowieso ik herken het zeer, want Ja. ik zie de Noordburgum op diezelfde krijgen. Ja, En hoe de verkering en... ja juist. Herkenbaar, hè? Maar goed, dan later weer wat ouder. Ja. Doe hast het geloof om mij naam in je leven. Ja. Komt dan misschien net in het kerken. Maar verhoort het hele gevoel rond het geloof omdat het wat ouder wist of net? Nou, ik denk als dat meer serieus neemt. En dat is dat meer... ik ervaar ik echt wel dat ik denk van wat ik ga... Dat is me net zomaar onwaaien kwam. Dat speelt vast hegere machten met mij dat me dat gunt is al je. Dus onze lieve heer wel bedankt voor. Nou, precies. Ja, daar bedank ik hem altijd voor. Ja, zeker. Want het is net iedereen jongen om samen dit soort dingen mij te zien. Dit is toch wel bijzonder dat je dit al in mij meid ziet. En bijzondere mensen zien komen mij. En je zit in mij. En daar ben ik heel dankbaar voor. Ja. We gaan met muziek draaien. If Only This World. Ja, dat is een van die nieuwe cd van de country kant. En ik vind dat het wel toepasselijk is in deze tijd. If only this old world could be in peace. Want dat Oekraïne en Rusland hier eens even naar luisteren, dan zou het heel mooi wijzen dat ze de billen erbij zijn. Hoe sjost naar de vrouw? Best het bord met dwaande of? Ja, nou ja, bord wist wel. Ik denk van, nou kan iedereen het zo mooi ha. En iedereen kan wel net zien. En dan beginnen ze weer het donderen. Hou hem op. Is het ver van mijn bedje of loekst het toch wel om wat er gebeurt? Ja, dat look ik me wel aan. Want Maakt het zwaarder? Ja, ik maak het me wel zwaar. En dan zei Leo altijd van, ja, maar in alle tijden had oorlogen geweest. En altijd had er strubbelingen geweest. Maar ja, je hoort dat je toch meer oren wapens, dat je, ik zou voortwijzen kan en al. Denk aan Usbensies. Ja, Usbensies is nog een mooie toekomst, want dit hoeft zo net. Dat hoeft zo net. Je kent de strijd. Waarom moet je nou altijd dan weer meer hebben? Rusland is zo groot. Waarom moet hij nou weg? Gun dat elk zijn denkje. Je moet net zo alles meer gaan willen. Wees tevreden met wat het haast. En het ophouden met oorlog. Als je lietse bandjes dus juist. En die hebben geen heiden en meer. En het is gewoon heel bizar al hier. En het waarom? Dat hoeft net. Snap je? En dan denk ik van ja. Dan ben ik er wel mee bezig. En dan neem ik mij in mijn gebedsjes daar van. Show daar even naar. Want je bent toch zo groot. Laat ze ermee ophouden. Maar show, dat is net zo dat je even bel je mij gaat van reis daar even mee. Nee, dat kan niet. Nee, maar in een holle praastbolles. Precies, op die manier. Op die manier. Ja. En het is gewoon ongunst. Mensen willen altijd alles maar meer. En wijzen ze tevreden met wat het haast. Dat vind ik zo belangrijk. If only this old world could be at peace. If only this world. Griet Wiesma. Zit je rond tafel en dit komt van haar, wel laatste cd, maar misschien wel een hele belangrijke van haar, Oors en Zoors. We konden haar natuurlijk van hele bekende Frieske evergreens, om eens even heel Fries uit te drukken. Ja. Maar Griet, die is dus wel degelijk de behoefte om, ik neem het maar even de country kant, Ja, jongen, om dat eens een keer naar voren te halen. Ja, nou, want ik mocht dat uit zo graag doen. En vroeger in die brulafbandjes neem ik het maar. Ding dat ik. En het begon ik mij eerst Friske bouwst op. En dan doe ik ik feest die door Friske Veskes en Nederlandse meezingers. En dan doe ik de Frans Bauer dingen. Maar dan is het net country en dan is het dansje en gezellig. En dan kan een hele lange country medley van 10, 12 minuten. En dat brandt ik in één keer terug. En dat is heerlijk om te zingen. En dan zijn er mensen die zeggen van... Ja, had je er een cd van? Nee, had ik net. En dat geldt zo vaker. En, ooit had ik een cd uitgebracht op eigen mannenboord, zeggen ze dan. Een country cd. Van 95. En die had ik toen opname bij Beam Visser in Burgum. En dat wie echt mijn country cd. Maar dat is echt weer in de kast kwam. Nooit uitgebracht. Had je hem nog? Ja, ik heb hem nog wel. Jawel, ik heb hem nog wel. Er staan al je oude evergreens op. En toen dacht ik nog mijn cd, meidje bij Nico Oudhuis in de studio. Die verstiet er helemaal verjepen, maar die vond het ook prachtig. Ik denk dan, brul ik die half jaar of 20 minuten vol. Want dan is het vaak 10 nummers, 12 nummers en dan haast een cd. Maar nu ga ik echt heel Fries en heel country. Want meesten willen dan echt graag country van die jaren. En ik vind het zo heerlijk om te doen. Ik met Hendrik Waringa en Roelie, dan zit helemaal in die countrywereld. Dat ze zelfs toevallig juist omdat ze niet zijn in de snit zie ik juist op optreden. Dat die vrouw zei dat ik geen Fries kinderen heb, dan wil ik voort, dat dus dan een volksdans op. Ik had ze één keer mee vregen met country dansen,
If all you ever do is bring me down, doe ik dan dat versje van de Mavericks. En wel leuk, want dan ken je misschien wel even met mij dansen. Ja, zo werkt dat net. En jongen, en ik leer Scott, dat ken net. Over 80 jaar kunnen we alleen wel uit mij dansen. Die mensen gaan dus ook oefenen van dansen, dat ken ik net samen met mij doen. Maar het is prachtig, die mensen gaan gelijk dansen. En ik jong daarbij, en dat is... Het is heerlijk werk, dat country. Dat is prachtig. Hoe kwam je toen nou bijvoorbeeld dit nummer? Nou, dit nummer kwam ik toevallig Is dat in te een lijstje favorieten toevallig? Nee, want ik kon het net. Want Wout Zielstra, uw sterkste man, uw grote sterke man Wout, die bellen mij op een gegeven moment op dat die me een bericht van... ik kom uit Scotland bij Highland Games en daar jij ik een jongeres, ik dacht het Koegriet wil wijzen. Ik zo'n soort stem. Ik zeg maar stop horen, ja. En hij zei, die zong een versje in Scotland. My Scotland. En hij zei, dat rekken me zo. Dat ik dacht, van, dat moest eigenlijk over Friesland. En hij zei, is dat net wat voor die? Omdat over Friesland, dat ik dat beluister. Ik dacht, ja, dat is wel wat. Dus daar ga ik een friske tekst op maken. En het ga ik eerst in zong. En toen ga ik het naar Wout sturen. Ik zei, hoe vind je het? Piekenveld, zei er. Dus dat versje maak ik, steed ik op die cd. En toen ga ik die jongeres nog eens een keer lezen en die in. En dan kwam ik op dit noemen, Isla Grant. En dat heet schroef dan als Isla Grant. En Isla Grant, en dat is een Schotse jongeres. En die dit versje ook, If Only This Old World. Nou, ik denk dat is schrikkelijk als het Fries hinder in het Nederlands. Dit mag je net verkrachten. Dit mag je net in het Fries zetten. Dit mag mooi zijn in de country-stijl. Dus en toen had ik contact met haar opzocht. Via Klaske, verder daar, die had me geholpen om contact met haar te zoeken. En... Dat ga ik eerst stemming vragen. Ik zei, vind je dat goed? Dat ik dat die later had Klaske contact. Ik ga eerst contact met haar zacht. Vind je dat goed? Dat ik dat vond ze een eer. Helemaal mooi. En ik had het kleren, dus dan stuur ik het die. En toen ga ik later bij RTV NOF, bij Klaske geweest. En toen zei Klaske, ik ga een verrassing voor die, want ik ga Isla Grant voor de telefoon. Nou, dat was al leuk. Dus daar hebben we praten geweest en ik had de cd stuurd en thank you voor de cd. En ze stuurde dan weer wat waarom. Het Klaske weer gewoon sturen, dus weer heel leuk contact. Dat meisje, ik zang gewoon een meisje. Dus... Ja, ben je wel eens in Schotland geweest? Nee, want Leo en ik hadden er wel over om daar... We hebben wel in Ierland geweest, dat is echt zo fantastisch, hè. Maar wel in Ierland geweest, dat is ik al wel even in. Maar Schotland is ik prachtig met al die kastelen. In Ierland hebben we toen in de West... woonden we er even een weekendje uit en Center Parks, wie toen nog Sporthuis Centrum, en we zitten in de razende baan, helemaal je zin en helemaal niks. Dus ben we naar Ierland geweest en kwamen op een gegeven moment in een kroegje en dat was het hele lits kroegje met olieflessen en mensen gaan uit het werk bij om een pint en dan zitten we samen tussen. En dan is het vreemde eend in de bijt. En dan zei ze die jongen van, where are you from? Echt die erterrallie, hè? Where are you from? We're from Friesland. What are your names? Nou, Leo en Griet. Nou, Leo, dat kon dan, maar Griet? Griet. Nou, we Griet. Ze konden hun eigen namen wel bedenken voor u. Dat Leo wie Tom en ik wie Molly. Hoe komen we erop, ne? Molly. Dan wien we Tom en Molly en dan heb ik gezellig bij die lui zitten. En toen had ik ook muziek in die. En ik zei, I hear music, where is it coming from? Is it from the basement? Dus de plaatselijke band, wie een familieband, een soort Kelly Family achter iets. En die zitten in een kelder te repeteren. Ik zei, maar ik wil wel even zien. Ja, dat heb ik geen probleem. Dus ik kom daar binnen en, hoi, ik zo leuk als wat. En ik wie dan jongeres in Friesland. Oh, dat vonden ze geweldig. Can you sing with us Irish song? Ik wist wel, ik heb mij een song. I've been a wild rover for many a year. Geweldig, hè? Ik met die erterralien. I've been a wild rover. Nou, prachtig, jongen. Dus daar zit ik direct al weer tussen. Maar daar hebben we wel west, maar Scotland is ook prachtig. Dus, ja, de Highlands kent hij bij deze heel erg onrieden. Ja. En nog even over Horses Horse, want er ligt daar net al in een oorloed jaren en die country kant, maar ook de manier van werken, wie natuurlijk heel oors als band wie is. Ja. Dan doe ik de studio met Nico Oudhuizen en dan met mijn levende muzikant. Ja. Dus is natuurlijk wat in. Het is mooi, levende muzikant. Ja, want ik denk dat daarvoor altijd orkestbandjes bedoeld is. Ja, ik ga naar de orkestband. En, dat is de als daar. Ja, nou ja, dat komt uit een bakje, hè? Ja. Het kent toch van alle drugs op een knop en hij heeft een drumstijl. Hoe oors wie het om bij muzikanten de studio in? Ja, dat is fantastisch. Ja. En het is net zo dat daar mijn orkest is. Die mensen die spelen thuis in. Ja. Hubert Heringa heeft je lessen. Kanjer, een virtuoos op alle instrumenten. En een fantastische kerel. Dus die had met Frans van der Borg in die tijd had ik al dingen mee inspelen.
En toen ik daar in de studio weer, maar ja, nou ik werd het, dus het is gewoon een praat. Nou ja, en al die live muzikanten, ik is het die zaal je bij namen nemen, maar die spelen dat al je verdien in. En dan jij staat, dan denk ik van ja, dit is het, hè. En ik had Geert van Toen net ooit wel zijn orkest net weer waarom gereden, hè? Nee, dat kist ik net. Dat kist net weer naar die bandjes, dat ken je net meer. Dus, en dat wist ik net meer, want dit klinkt zo mooi. En dit is die country loon, dat is mooi vol. En Nico had daar rekening voor, die prachtig mooi. In het verlengde ervan, wat binnen de plan? Wat ben je plan? Ja. Oh jongen, we hadden zo volop binnen. Het is ook hartstikke leuk met Flimsk en ook een pro optreden, Ja. best op een paard. Ja. En ja. dan mij En zou u hierin? Ja. Flemske, met Pieter en mensen. Mensen en ik door de jaren wel dingen. Pieter en ik door de jaren prutte dingen. Ik doe zorgcentra, maar ik doe Zonnebloem. Ik doe bedrijfsfeesten en dan ook echt Nederlands en country en rock and roll. Shania Twain, Bryan Adams, hoppakee. Dat doe ik. En dat wie wel mooi dat ik op een stamtafel zie ergens. Dat ik Summer of 69. Ik ben nou voor dit diezelfde. De Summer of 69, als je een fan met jongen, dan zeg je, hè? Is dit het meest van het hinder? Ja, het meest van het hinder ken ik nog wel wat woord. Rocking Beppe. Ja, Rocking Beppe. Ja, mooi hè? Ja, mooi. Ja, Ik ga zelf wel bij ik ben al lang net kleer maken. Nee, jong. Nee, dat pensioen kunnen we wel even wachten. Stapsmaar is echt uit bed. Ik ga er zin in. Ja, ik ben maar eens wekker en dat is wel eens wat lastig. Want wie bij Maas, als het leven eraan komt, dan wie zitten de jaren een bakje koffie en die mij graag even rustig bekomen. En dan had er wat, zei even, want het begint voor de rattelen en dan kan ik niks aan doen. Dat is een ongeboren afwijking. Maar dat bakje koffie en ik ben spraakwater en hier moet even bekomen. En dat snap ik wel. Maar nee, ik ben ervoor bij de les. En ik begin daar mee vol prutte willen. En van de moment dacht ik van, jeetje, wat een waar. Maar dat had ik weer, die storm. En ben ik gewoon niet van, zo is het erbij blijven. Nee, dat is... Kom erop. Als daar een tussenkomen, dan neem ik het... We hadden maar een hondje, die hondje is helaas overleden. Is erbij. Maar die ging dan altijd met die beide hondjes... Die stwaren mee, maar ik neem die liet suikerpuk over met je mij. En dan heerlijk het mooie waar in. Dat is, kist van alles genieten. Als het maar worst. En een beetje van genieten. Een beetje van genieten. Ja, van alles. Ja, absoluut. Bedrijf nog je nummer. Mijn Friese Loon. Ja, komt van het Schotse, My Scotland. De Schotse klanken zitten er nou een beetje in. Maar het gaat om in Friese Loon. Omdat ze vergroeid bent, ze vertrouwd bent met deze provincie. Ja, en de kist die zelf wezen en dat kist overal wel. Maar dan thuiskomen, wat zij, vooral meer, de vriend van u, die zei dat toen een keer. Waar nooit van huis is, werd het plezier van thuiskomen net. Maar zij is sterk, want als je hier altijd best, en dan wist het net al was, maar gisteren een keer op vakantie, waar ik me heen en dan kom je thuis en denk, ja, dit is dan mijn Friese Loon. Waar ik dan ik ben, dat zei dit vers, kijk, en ik lees ergens over de kapdel. Stel je voor, breng me naar mijn bed te plakken en lees me in mijn Friese Loon. Want dat ben mijn roots. Dat jaar ik thuis. Kerst nou zo volle plakken beziekje, maar dit is dan mijn thuis. En dan in het bijzonder nog de woorden? Nou, de woorden wel. Maar ik ben een woordpiek en dat best wel. Dat zit erin. Maar dat ik werd dit clipopname is in Laaksem, de laatste haventje van Nederland eigenlijk. En prachtig plak trouwens. Fantastisch. En daar is het prachtig. En als daar in de bosken zoals Gasterloon, alle hoeken van Friesland had wat. En als je dan is dus Friesland is, dan hoest we dat wel, net Boedeloon. Maar dan hoest eigenlijk niet meer voor. Want als je de bosken, de grijden, de klaai, het beeld. Dus al jijlijke prachtig. Dus daarom, breng me maar waarom naar mijn Friesland. Dank u wel. Ja, niks te danken. Doe bedankt. En we maken nog eens een deel 2. Ja. En een deel 3. Ja. En een deel 4. En we horen nooit weer op. We horen nooit weer op. Hartstikke bedankt Willem. Super gezellig. Ja, ik reis geheel de vraat in troon. Een soort moois op heel wat plakken van. Maar net te vergelijken met mijn Friese land. Een soort vreunen.